Dagenlang werd het nieuws beheerst door de gijzeling van de Franse ambassadeur in Den Haag door 3 Japanse terroristen, die zo de vrijlating wilden afdwingen van hun landgenoot Furuya, die in Parijs gevangen zat. De 3 leden van het fanatiek extremistische Japanse Rode Leger namen op de 4e verdieping van het ambassadegebouw de ambassadeur en 10 anderen in gijzeling. Van de te hulp geroepen Haagse politie werden een vrouwelijke en een mannelijke agent door schoten van de Japanners gewond. Onmiddellijk werd de hele omgeving van de ambassade hermetisch afgegrendeld. Uit de hele wereld kwamen de journalisten. Enkele uren na het begin van de gijzeling werd een stukje papier met de eisen van de terroristen naar buiten geworpen. In de vlakbij gelegen studio van de NOS hadden de camera's een uitstekend zicht op alles wat er buiten het ambassadegebouw gebeurde. Nadat op die eerste avond al een mystère met Franse politiefunctionarissen op Schiphol was geland, zagen de daarheen getrokken persmensen de volgende dag een tweede mystère aankomen, met aan boord de uit de gevangenis vrijgelaten terrorist Furuya. Hij zou tot het laatst onder bewaking op Schiphol blijven. Voor politie, militairen, ambulancepersoneel en journalisten viel er na weer een nachtwaken telkens weinig verandering te constateren. Maar intussen werden er toch wel vorderingen gemaakt door de met de terroristen onderhandelende beleidsgroep van de regering, die overigens geen enkel risico nam en die bijvoorbeeld het marinierscontingent uitbreidde. Bereikt werd onder andere dat er voor de patiënten onder de gegijzelden medicijnen mochten worden aangeleverd, die evenals voedselpakketten later aan een koord werden opgehesen. De Franse regering stuurde op de 3e dag een Boeing 707, waarmee de Nederlandse gezagvoerder Pim Sierks enkele proefvluchten maakte. Op de dag van de ontknoping ging hij alleen te voet naar de Franse ambassade voor besprekingen met de Japanse bezetters. Dat was de eerste duidelijke aanwijzing dat er in de al dagen durende onderhandelingen belangrijke vorderingen waren gemaakt. Sierks verklaarde later dat hij in het gesprek met de terroristen niet veel wijzer was geworden over het einddoel van de vlucht die hij met hen zou moeten maken. Intussen was Schiphol veranderd in een goed afgeschermd militair kamp. Overal werden pantservoertuigen opgesteld. En zo groot was het militair vertoon dat iedereen ervan overtuigd raakte dat er nu wel iets zou gaan gebeuren. Een mening die nog versterkt werd toen in allerhaast marechaussee en luchthavenpolitie alle pieren geheel vrij maakten en het luchtverkeer volledig werd stopgezet. Maar het zou toch nog laat in de avond worden voordat de allang gereedstaande Franse Boeing zou kunnen vertrekken. Nadat tenslotte alle nog overgebleven belemmeringen waren opgeheven, reed eindelijk tegen 9 uur een getraliede bus van het ministerie van Justitie naar de ingang van de ambassade. Kort daarop werden 6 van de 9 overgebleven gijzelaars in groepjes van 2 met de handen omhoog door een gewapende Japanner naar de bus gedreven. Op dat ogenblik waren zij al meer dan 4 dagen en 4 nachten in de greep van de terroristen, die enkele ramen van de bus kapot lieten slaan om beschermd te zijn tegen een eventuele overrompeling met gaspatronen. Enkele ogenblikken later vertrok de bus met de 6 gijzelaars, onder wie de ambassadeur, onder politie-escorte naar Schiphol. Het gijzelingsdrama naderde zijn einde. Nadat op de 4e verdieping van de ambassade alle lichten weer waren ontstoken, werden de 3 volgens afspraak achtergelaten gijzelaars overgebracht naar het gebouw van de Amerikaanse ambassade. Ofschoon verzwakt, bleken ze toch in zeer redelijke conditie te zijn. Schiphol kreeg die avond een herhaling te zien van de veiligheidsmaatregelen van enkele uren tevoren. Nadat de 6 gijzelaars op de luchthaven waren vrijgelaten en nadat tenslotte Furuya met een losgeld van $300.000 aan boord was gegaan, vertrok de Boeing 707 van Schiphol. Op de persconferentie direct daarna zette premier Den Uyl uiteen dat het enige doel van de beleidsgroep bij alle onderhandelingen met de terroristen steeds is geweest de levens van de gegijzelden veilig te stellen. En dat is gelukt, mede dankzij de bereidheid van een Nederlandse vliegtuigbemanning om de terroristen naar een door hen aan te wijzen bestemming te vliegen.